Na een prachtige zonnige nazomer stormde letterlijk de herfst aan met overmacht. Jaargetijden staan symbool voor een mensenleven. De herfst komt als de bloei voorbij is en de oogst al binnen. Soms met krachten waartegen we machteloos zijn. Van oude mensen, de dingen die voorbij gaan. De schrijver Couperus gaf dat als titel mee aan een van zijn boeken. In het verval kondigt zich ook het einde aan. Maar de herfst is ook een prachtig jaargetijde. Als de natuur zich ten afscheid hult in haar mooiste kleuren. Een prachtige apotheose van het leven. En zo kan het ook zijn in een mensenleven. De herfst draagt al de belofte in zich van een nieuwe lente. En veel van het zaad ligt al klaar in de aarde. Van de week vieren we Allerheiligen en Allerzielen. We denken na over de uiteindelijke bestemming van het leven. Van onszelf. Van de mensen die ons dierbaar zijn. We herdenken hen die van ons zijn heen gegaan. We steken een kaarsje voor hen aan, brengen bloemen naar hun graf of zetten die bij hun foto. We hebben behoefte aan herdenken. Weer even dicht bij degene proberen te komen die we nog zo erg missen. Hun leven en wat ze voor ons betekende trekt weer even aan ons voorbij. Soms is het bijna tastbaar. In de KRO-gids van deze week staat een artikeltje getiteld De doden leren ons leven. Ze hebben ons ook nu nog iets te zeggen. En des te meer naarmate we meer van elkaar hielden. Herdenken hoeft niet triest te zijn, zegt Anita Witsier. Het is hun leven vieren in dankbaarheid. En voor ons christenen heeft het vieren van hun leven nog een diepere betekenis. Ons leven wordt niet weggenomen, bidden we in de uitvaartmis. Het wordt veranderd, omgevormd. Het houdt niet op bij de dood. Bewijzen kun je dat niet. Maar een ander woord voor geloven is vertrouwen. Vader bad Jezus bij het laatste avondmaal. Ik wil dat waar ik ben, ook zij zullen zijn. God laat ons in zijn liefde en trouw niet uit zijn handen vallen. En Paulus schrijft aan de eerste christenen, die worstelden met het leven na de dood, wat geen oor heeft gehoord en wat geen oog heeft gezien en wat in geen mensenhart is opgekomen, dat heeft God bereid voor hen die hem lief hebben. Je hoeft je niet het hoofd te breken over hoe dat zal zijn. Je mag je gewoon laten verrassen. Bij bedieningen horen we soms ontroerende dingen. Zo zei een moeder bij het afscheid. God heeft voor mij gezorgd mijn leven lang. Hij zal ook wel voor me zorgen als ik doodga. Laatste woorden zijn soms een kostbare erfenis. Herdenken is het leven vieren. Het laten voortleven in ons hart en onze herinnering. Koesteren wat ze ons hebben nagelaten. Zorgen dat dat niet verloren gaat. Maar ook het leven vieren dat nu hun deel is bij God. In dankbaarheid en groot vertrouwen.